Lorenzo Ebisilio heeft vrijdagmiddag een nieuw contract getekend. Onder toeziend oog van een trotse familie zette hij zijn handtekening onder een contract dat hem tot de zomer van 2014 aan Ajax bindt. Het is de beloning voor een prima seizoen waarin de aanvallen zich stormachtig ontwikkelden en zijn debuut maakten in de hoofdmacht. Voelt heerlijk. Het is iets waar ik lang naartoe heb gewerkt en lang op heb gewacht. En als, uiteindelijk dan, als je eindelijk je krabben onder een nieuw contract kan zetten, is dat heel mooi. Sowieso weet ik dat ik nu langer bij Ajax blijf natuurlijk. En het geeft me een goed gevoel dat de club vertrouwen in me heeft. En ik heb er zin in om al die jaren bij Ajax te blijven en er tegenaan te gaan. Veranderen nu ook je doelstellingen bij Ajax? Want je hebt dit seizoen gedebuteerd. Nu heb je een langdurig contract getekend. Heb je nieuwe doelstellingen? En natuurlijk leg ik de lat voor mezelf veel hoger natuurlijk. Ik weet dat ik voor 3 jaar heb getekend en ik wil met Ajax zoveel dingen behalen. Ik wil Champions League spelen en zoveel mogelijk bereiken en natuurlijk de ontwikkeling van mezelf. Jij wil, en zolang jij het hier maar op een rijtje houdt, hoef je je geen zorgen te maken. Dat betekent niet dat je altijd zult spelen, want neem van mij, je zult volgend jaar best weer een paar keer wissel staan. Je zal de pest in hebben, je zal denken van hoe kan het nou dat ik er nu naast sta, want ik vind me beter dan whoever dan op die plek staat. Als je het hier goed houdt, kom je er altijd. Je hebt je hele familie meegenomen. Hoe speciaal is het dat zij erbij zijn? Ja, familie, dat is altijd mooi. Die moet er ook altijd bij zijn. En, het is gevoel, je weet dat ze je steunen en dat ze er altijd voor je zijn. Dus familie moet er sowieso bij zijn. Hoe belangrijk is trainer Frank de Boer geweest? Want die heeft jou tenslotte laten debuteren. Ja, hij heeft een hele belangrijke rol gespeeld. En, ik denk ook terecht. Ik denk dat ik het ook heb verdiend. En dat heeft de trainer ook ingezien. Hoe ga je dit vieren? Ja, ik blijf er heel cool onder. Gewoon even een glaasje champagne thuis met de familie. En zullen er nog wat meer mensen komen en dan gaan we weer verder.